Hoe lang doe je dit werk al? Ik ben nu 4 jaar. Ik ben nu 4 jaar mee bezig. En ik ben hier eerst begonnen met stage. Om te natuurlijk kijken van of dit leuk lijkt en zo. Want ik wou wel iets buiten en binnen doen. En het moest ook wel leuk zijn en zo. En toen bleek dit toch al zo leuk te zijn. Dat ik na een tijdje, na een paar keer was geweest, dat ik ze snel opbelde van ja, ik wil nog wel een paar dagen. Terug. Waar heeft u de hinders nog voorzetten? Voor een huifbed. Wat is een huifbed? Dat is een bedje voor mensen die net op een normaal hinderke zitten. En voor wat voor mensen doe je hem dit? Hè? Ja, voor mensen echt met een heel grote beperking. Zie, gaan we gewoon naar de manege. Ja? Gewoon rechtdoor. Ik denk straks om het heuveltje. Dit zijn lessen voor mensen met een beperking. Ja. En die komen dan erop met de tillift. Zie, zoals wij kunnen nog zelf opstappen met een krukje. Maar sommigen kunnen dat niet meer en die komen dan met de lift erop of met de trap erop. En wij kunnen dan gewoon met het krukje opstappen en dan zitten wij erop. Ja, IJsbrand? Heeft u zelfs wel eens op zijn huifbed liggen? Ja, 2 keer. En hoe is dat? Ja, het voelt best wel raar. Maar ja, de lijst alleen nog met de rug lijst op de kont van het hinder. Dus dat is eigenlijk wel raar, want dan gaat het hinder dan hobbelen. Ja, en dan gaat het helemaal heen en weer. En viel dat lekker? Ja, voor mensen met een beperking misschien wel. Maar ik vind het zelf net echt heel lekker. Waar maar snel erop letten. Nou, je moet opletten dat ze goed zit, het paard goed staat er natuurlijk. En je moet ook opletten dat het met de lift goed gaat en zo. En dat de tilzak wel vast zit en dat soort dingen. Maar ja, je moet wel weten, want ze mag er niet uitvallen. Zoals Sena, dat is die achterste. Nou, die is nog wel eens roeg, die kan al wel eens draven. Dus dan vind ik het zelf net zo fijn. Dus dat is... Heeft wel bijzonder werk. Jawel. Ja, daarom is het ook leuk met paarden te werken en zo. Dus dan weet je gewoon dat je met die paarden werkt en dan vind je het hartstikke leuk om dat mee te maken. En dit is goed voor je conditie. Dat wel, maar rennen met een paard, dat is ook wel leuk. Maar dit is nog leuker.